Hi, welkom, leuk dat je kijkt. In deze video gaan wij aan de slag met single strokes. En dat klinkt heel moeilijk, maar het is eigenlijk veel makkelijker als dat je denkt. Het is namelijk gewoon om en om. Rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links. Maar het is belangrijk dat je dat goed en langzaam oefent. Ik ga hem even een keer voorspelen wat de bedoeling is. En daarna laat ik zien wat ik precies doe. Komt-ie. Dat wordt de oefening. Dus we spelen eerst achtste noten. 1, 2, 3, 4. En dan spelen we zestiende noten. 1 te nutten, 2 te nutten, 3 te nutten, 4 te nutten. En wat belangrijk hierbij is, is dat je hem goed op een klik speelt. Dus zet eventueel voor jou een klik aan. En dan kun je het daarbij oefenen. Komt-ie nog een keer. Oké, heel goed. Als dit goed gaat, doe je hem een stuk sneller. Als dit allemaal makkelijk gaat, kun je meteen proberen om hem een beetje over de set heen te spelen. Dus bijvoorbeeld dat je alle trommels een keer afgaat in de ene setting en in de andere setting. Dat bedoel ik op deze manier. Oké, heel goed. Zorg dat ze mooi vloeiend zijn, want bij sommige mensen krijg je soms het konijntje, zoals ik het noem, die aan het huppelen is. Die gaat zo. Zie je, als je dat hebt, is helemaal niet erg. Dan moet je zorgen dat je hem een klein stukje langzamer doet. En dan los je dat vanzelf op. Oké, heel goed. Dat zijn de single strokes. Succes met oefenen en veel plezier ermee. Vond je deze video nou leuk? Klik dan even op like en abonneer je op mijn kanaal. En zet dan ook even meteen de meldingen aan, zodat jij geen enkele drumles mist. Bedankt voor het kijken en tot ziens!